We zijn druk aan het inkouwen voor de boeren om het fretten van de winter voor hier weer op peil te brengen. En wat komt er al in je zo'n proces? Nou, een heel soort. Een soort planning, een soort organisatie, een soort telefoon. In Westkouwerij qua werk, inplannen van alles, meest ziekje. Zorg je dat het eigenlijk al een beetje vallen is. Neemt nog. En hele lange dagen. Wat zijn hele lange dagen? Nou ja, van maand 6 tot jongens 10, 12. Daar ergens. En soms is het nog wel even later dat er een bui op een oor komt. Dus we krijgen wat Piet voorspeld. En hoe gaat het nou met jou? Ja, best. De keer eigen nou wat hier op me horen. Ja, wel, dat vallen we nooit. Ik heb onderhoor zeg ik niet jongen, je hebt 2 maal gekregen. En alsjeblieft. Hoe vaak wordt het eten niet gebracht? Juist weer rustig, maar verleden weekend hebben we al alle dagen. Ja. Jo. En dan eten je dus gewoon niet veel? Ja, daar komt het wel bij, ja. Ik altijd wel, ja. Het wordt altijd bij mij. Ik ben altijd veel, dus het wordt sowieso wel bij mij braaf. Maar ja, toen kregen wij West in, maar dat trekken nou. Bij de boer of in het land. En hoe wordt dat regelen qua eterijen? Hoe wordt dat bepaald? mijn houdt die door de planning en zo wat en die weet wel wat iedereen is en hoe lang dat ze ergens binnen. Dus die regelt gewoon eten voor zoveel man die aan de gang binnen. Ja. En dan regelt er een dat braaf wordt af en dat zelf. Door die zien houdt het. Ja, ze hebben dat altijd regelen. En dan wordt er dan ook nog bepaald wat je miet op zo'n dag, of weer dat altijd maar weer afwaartje? Dat is altijd weer een verrassing. Ja. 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 Nee, dat is krijgen spier met zijn bientjes. Ja. Dan krijgen we gauw een bientjes, maar die goed pier net. Nee. Maar ja, dat zit er ook wat tussen. Maar ik ben zelf net zo zin, dus ik vet het meestal op. Ja, ja. Maar maak pier dadelijk maar zo even. Ja. Ja. Zeker. Rest van de jongen ik al niet hoor? Jazeker. We hebben een mooi bijtje met Groningen gehad. Hou ik het erbij. Is die gaan? Ja. Nou, want ik hier jij dat bad geen bientjes wezen. Nee, bliksem. Die had paken wel. Die vindt dat wel lekker. Nee, die eet ik net. Nee, hou ik net zo van. Maar dat wordt goed op je post dat dat niet heeft. Ja, alle jongen is 50 ongeveer. Een bijtje eten. Dat is helemaal super.